Ja, dat is inderdaad erg balen. De oefening die ik heb, die die ran al een goed. Dus ja, ik hier eigenlijk best wel een heel goed gevoel. En ik heb er bewust verkozen om toch een moeilijke oefening te doen. Want we wisten wel dat op een EK is het in principe net nodig. Maar vanwege de Olympische Spelen wil ik graag de nijoefening zo vaak mogelijk doen. Begrijpelijke teleurstelling bij Epke Sonderland hoe ze misleren rekstokoefening. Maar ik broer Herre begreep net hoe het Epke op een nij in de fout gaan is. Op zich zit het goed bij, wel een beetje krap aan de krappe kant. Maar hij kan hem ook pakken als je een groei met de hand om de stok hebt. Wat zou het met hem zelfs dwan, met Epke? Ja, dit inderdaad is wel weer een moment dat hij erbij moest wezen en het mislukt. Nou, en het is altijd te verklaren, maar natuurlijk balen dat het net lukt. En dat zal iets met zijn vertrouwen dan. Alles wat er fout kan gaan, gaat fout. De nij miste Epke bij zijn tweede poging liek wel verre tastel. Broer Herre denkt net dat dit gevolgen had voor deelname aan de Olympische Spelen. Hij heeft bewezen dat hij de EK als het mut. En met zijn uitgangswaarde en met zijn oefening is hij medaillekandidaat. En daar gaat het om. Dat is de kwalificatie. En daar gaat het om. En daar heeft hij gewoon hartstikke goede kans. En dan is het heel jammer dat het mislukt. Maar het is net meer meisje dan het is. Zijn betrouwen had een knauw gekregen, maar dood tingst dat het wel weer goed komt. Nou, misschien een knauwtje. Kom goed. Hoe dan ook, 11 juni maakt de Turnboen KNGU een definitief besluit nemen of Epke Sonderland deze simmer afvuldigen wordt naar de Olympische Spelen in Londen.